Forse gevangenisstraf en TBS geëist tegen de man die een bloedbad aanrichtte op een zorgboerderij en een paar dagen daarvoor Johan Quist uit Vlissingen doodschoot. Verdachte heeft na jarenlange wrok en woede een vuurwapen aangeschaft en heeft bewust een afspraak gepland om zijn vuurwapen uit te testen op een willekeurig persoon. En verder in deze Zeeland nu. Leveren cruiseschepen tolen wel wat op? En wat struisvogels doen als het warm is? Goedenavond. 30 jaar cel en TBS. Dat is vandaag geëist tegen de verdachte van de moord op de Vlissingse schoenmaker Johan Quist. Naast die moord wordt de 39-jarige ook verdacht van het bloedbad op een zorgboerderij in Alblasserdam. Daarbij kwamen 2 mensen om het leven en 2 raakten gewond. De verdachte heeft op 4 mei 2022 een seksafspraak met Johan Quist in Vlissingen. Een voor hem onbekende man. Als hij vervolgens met de auto naar deze afspraak gaat, neemt hij het geladen vuurwapen in zijn tas mee. Hij draagt deze tas op het moment dat hij de schoenmakerij binnengaat. In de afgesloten ruimte van de schoenmakerij bevindt zich het slachtoffer, volgens afspraak in een weerloze positie. En dit is ook zo als verdachte op enig moment het vuurwapen gebruikt. De verdachte schiet Quist dood door zijn hoofd. Volgens het Openbaar Ministerie was dat een vooropgezet plan. Derhalve luidt de conclusie dat moord wettig en overtuigend bewezen kan worden verklaard. Verdachte heeft na jarenlange wrok en woede een vuurwapen aangeschaft en heeft bewust een afspraak gepland om zijn vuurwapen uit te testen op een willekeurig persoon. De man opende 2 dagen na de moord op Johan Quist het vuur bij zorgboerderij Trotardi in Alblasserdam. Daar kwamen nog eens 2 mensen om het leven. Verslaggever Nadia Berkelder is bij de rechtbank in Rotterdam. Nadia, had jij deze eis verwacht? Ja, TBS zeker wel, omdat de verdachte een persoonlijkheidsstoornis heeft. Maar die 30 jaar cel die daar bovenop komt is erg hoog. En ik sprak daarover vanmiddag met de officier van Justitie. Het Openbaar Ministerie heeft zijn blik vooruitgeworpen in de toekomst. En de insteek van die eis is maximale controle over verdachten. Niet alleen nu, maar ook na het doorlopen van dat traject. En het Openbaar Ministerie meent dat met een combinatie van 30 jaar gevangenisstraf, TBS en de bijkomende maatregel, dat ervoor wordt gezorgd dat we verdachten niet uit het oog verliezen. Niet nu, nooit niet. Ja, Nadia, er zijn heel veel slachtoffers en nabestaanden bij deze zaak betrokken. Hoe reageerden zij op de eis? Ja, de nabestaanden en met name de mensen die betrokken zijn geweest bij de zorgboerderij waren opgelucht. Omdat zij eigenlijk eerst bang waren dat het daar nog een keer terug zou komen. En daar lijkt nu met deze strafeis geen kans op. Nee, en hoe reageerde de verdachte? Ja, die zei uiteindelijk dat het hem spijt. Hij zei ook dat hij wenste dat de beelden die ooit in zijn hoofd hadden gezeten, zijn fantasieën over moorden, daar nooit uit waren gekomen. De uitspraak is op 14 juli. Nadia, dankjewel. Passagiers klagen over het busvervoer dat wordt ingezet in verband met de werkzaamheden aan het Zeeuwse spoor. Er zou sprake zijn van slechte tot geen communicatie met buitenlandse chauffeurs, verkeerde vertrektijden en dat de bussen zonder airco rijden in deze hitte bevalt mensen ook niet. De NS belooft beterschap en zegt meteen actie te ondernemen om de problemen op te lossen. Er worden vooral Poolse en Kroatische buschauffeurs ingezet omdat er te weinig personeel is bij busmaatschappijen. De werkzaamheden aan het spoor in Zeeland duren nog tot volgende week dinsdag. Frietfabriek McCain bij Leeuwerdorp is vanmiddag ontruimd na brand. Er zijn geen gewonden gevallen volgens de veiligheidsregio. De brand ontstond in een bakoven. Het personeel begon zelf met blussen en is onder begeleiding van BHV'ers naar buiten gebracht. Binnen een uur was de brand geblust. De fabriek stond wel vol rook. Buiten de frietfabriek was er niets te merken van de brand. Een aantal slijterijen heeft het bijzondere trappistenbier Westvleteren aan het assortiment toegevoegd, wat eerder alleen bij de abdij zelf te koop was. Nu ook in Terneuzen. Heb je hem al eens gedronken? Ik ben heel blij. Het was mijn missende trappist. We hebben voor de rest alle trappisten hebben we staan. Behalve deze, die hadden we nog niet. Dus ons assortiment is compleet. En dat je nu niet meer helemaal naar de abdij in Westvleteren hoeft te rijden, is niet onopgemerkt gebleven. Ja.
Het gaat enorm hard. We hadden 3 soorten binnen. We hadden de 6, de 8 en de 12. De nummer 6, de blonde, is al op dit moment uitverkocht. Ik heb nog de nummer 8 en nummer 12. En we hopen weer op een levering volgende week. En het bier blijft beperkt verkrijgbaar, want de monniken in West-Vleteren brouwen maximaal 50 dagen per jaar. En dat blijft zo. Een financiële strop. Daar zijn inwoners van Tolen-stad bang voor als de nieuwe steiger voor cruiseschepen er komt. De gemeente Tolen wil in de herfst starten met de bouw ervan. Maar de steiger kost meer dan 2 miljoen euro en tegenstanders denken dat dat nooit zal worden terugverdiend. Nou, volgens de tekeningen die wij van de gemeente gekregen hebben, is dit stuk hier, daar moeten de boten afgemeerd worden. Een slecht plan vinden ze het. Een groep inwoners van Tolen-stad is het er niet mee eens dat er een nieuwe steiger voor riviercruises komt bij het stadje. Die steiger moet 2 miljoen euro gaan kosten. Wij denken dat hebben we ook overigens op andere plekken hebben we dat onderzocht, dat het waarschijnlijk heel lastig is om hier een verdienmodel uit te halen. Het plan voor de aanleg van een grote cruise-steiger in Tolen-stad bestond al in 2016. Dat plan werd uiteindelijk in de koelkast gezet omdat Willemstad, hier 30 kilometer verderop, een vergelijkbare steiger wilde aanleggen. Nu dat plan is afgeblazen, wil Tolen graag doorpakken. We zouden eerst werken aan Willemstad binnen Waterpoort. Nou, dat is nu gelopen zoals het gelopen is. En nu zien wij ook onze kansen, want daarna zou Tolen gebeuren. En wij hebben het nu doorgepakt. En in oktober gaat de raad beslissen of dat ze 2 miljoen echt willen voteren, ja of nee. Wij hebben dus ook van de mensen in Willemstad gehoord dat het weinig toegevoegde waarde heeft. Dus wij vragen ons af waarom dit dan hier wel die toegevoegde waarde zou kunnen hebben. De gemeente doet haar best om Tolen-stad aantrekkelijker te maken en hoopt daar de komende jaren van te gaan profiteren. Mede dus dankzij de bezoekers van cruiseschepen. En volgens de gemeente leveren die veel geld op. Een toerist die hier rondloopt vanuit de riviercruise, die besteedt 25 euro per dag buiten de excursie die hij volgt. Ook nog eens aan plaatselijke, de horeca, winkeltjes en zulke soort gelegenheden per persoon. Volgens de tegenstanders is dat bedrag wel erg rooskleurig gerekend. Ik heb daar ook inderdaad wat onderzoek naar gedaan en het blijkt zo te zijn dat de mensen die op zo'n boot meevaren, dat die all-inclusive ook genieten daar in die boot en dus absoluut niet naar de wal op gaan om zeg maar naar terrassen te gaan of wat te gaan drinken. Maar ze zullen de meeste geld niet uitgeven aan wal, want dat gebeurt al binnen die boot. De wisselwerking geldt wel. Als ze zeggen van ja, maar ze pakken de fiets en ze gaan ergens anders naartoe. Dat omgekeerde zien wij nu ook al. Er komen ook al mensen vanuit Willemstad deze kant op, dus het is een wisselwerking. Als de gemeenteraad in oktober instemt, moet de steiger begin volgend jaar klaar zijn. Ja, opnieuw een warme, zonnige dag. Die begon vanmorgen met een zwakke tot matige wind en lokaal een paar wolkenvelden. Maar daarna werd het vrijwel onbewolkt en trok de noordoostenwind aan. Het werd 27 tot 29 en lokaal 30 graden. Na vandaag blijft het zonnig en droog, maar gaat de temperatuur per dag wat verder omlaag. Met morgenmiddag 24 tot 28 graden en ook wat minder wind. Ja, nog meer warme dagen dus. Het is zweten geblazen. Iedereen zoekt verkoeling, niet alleen voor zichzelf, maar ook voor dieren. Al zijn er ook dieren die goed gedijen bij dit warme weer. Struisvogels bijvoorbeeld. En dat ze zich lekker voelen heeft ook direct opvallende gevolgen. Op het moment leggen ze veel eieren. Ze zijn massaal met z'n allen gaan leggen. Normaal gezien leggen ze 1 ei in de 3 dagen. Volgens mij zijn ze nou een beetje 1 ei in de 2 dagen aan het leggen. En toch betekent dat nou alles aan de leg is, dus dat is goed. Want Floris de Bruikere van de struisvogelboerderij bij Sluis begon zich dit voorjaar wel wat zorgen te maken. Ja, het seizoen startte eigenlijk totaal niet. Normaal beginnen ze vanaf maart, maar we hadden bijna geen eieren. Het was ook guur weer, constant guur weer. Dieren lopen veel buiten, dus ja, weer is een grote speler. De zon en de temperatuur heeft ervoor gezorgd dat de dames de zomer in de kop krijgen. Het lijkt wel een soort inhaalslag. Absoluut, dat heb ik altijd gezegd. De natuur corrigeert zich vanzelf. En het grote voordeel is dat onze broedmachine alle eieren kan verwerken. Want als we ze allemaal moeten verwerken voor pannenkoeken, dan zijn de dames nog even bezig.
De struisvogelboerderij zit dus niet met de eieren in zijn maag. Behalve kleine struisvogeltjes wordt er ook pannenkoeken, likeur en cake van gemaakt. Ja, en hoe het andere dieren vergaat tijdens deze warmte ziet u op onze website. Bolus bijvoorbeeld, een hangbuikzwijn in Wolvaartsdijk. Kijk, hier ligt hij, lekker af te koelen in zijn badje. Op de zorgboerderij waar hij woont zijn meer maatregelen genomen om het een beetje aangenaam te maken voor de dieren. Dat en andere dingen die mensen hebben bedacht voor hun huisdier ziet u dus allemaal op onze website, de app en Instagram. En dit was Zeeland Nu voor vandaag. Nog één ding. Vanavond en vannacht is de Westerschelde-tunnel dicht vanaf 20:30, dat u het even weet. En op de alternatieve route, de A4 richting België, zijn werkzaamheden. Dubbel pech dus voor al het verkeer richting Zeeuws-Vlaanderen. Hou het hoofd koel, een fijne avond en graag tot morgen.